slachtoffer is ex-honkballer. Dat gaat over die hele opmerkelijke situatie die in de nacht van woensdag op donderdag plaatsvond. Er werd rond 2 uur 's ochtends bij het CMC een auto geparkeerd. 2 van de inzittenden renden weg. In de auto bleef een man achter die zwaar gewond was. Er zijn zelfs verhalen dat hij op dat moment al was overleden. Maar in ieder geval werd een half uur na het parkeren van de auto de dood officieel geconstateerd. En de Extra die heeft er nu informatie over het slachtoffer. Het zou om een man gaan van ongeveer 23 jaar oud die honkbal speelde bij onder meer de Marchena Braves en deel uitmaakte van verschillende honkbalselecties. Wat zich precies heeft afgespeeld is nog niet duidelijk. Het lijkt op een uit de hand gelopen ruzie die eindigde in een schietpartij. Maar we hebben de afgelopen periode op Curaçao verschillende schietpartijen gehad. Er is onderzoek gedaan in de omgeving van Brievengat, op de hoek van de Andres Berrioweg. En daar zouden ook sporen van het bewuste voertuig zijn aangetroffen. Het voertuig dat dus later bij het CMC werd achtergelaten. Ook worden de 2 mannen nog gezocht die de auto parkeerden en wegrenden.